Een enorme rige stier van de maan van de dwarden van de loodsverkeer in Dokkum. Een protte meesken lezen op Facebook dat de opromming goed begonnen is en vooral de Christartikelen doch het goed. Je hebt wel wat aardige spul in karken. Ja, ik dacht ik wil maar eens even over kleur in de crisis bij hem doen, dus dan is dit genoeg. Dus ja. En wat heb je al je nodig? Niks. Even van de buurtvereniging. Ze hebben Christbiermaatje en ik kom in de straat te staan. Dus daar ben ik van op struin. Van alles, allemaal leuk kerstspul. En hier alles echt mede? Nee, dat had ik niet. Je koopt hier van alles wat je niet nodig hebt. Maar ook speelgoed voor de kinderen, voor kerst. De rij die we telkens onvult, hoe druk is het hier? Ja, het rent de hele dag eigenlijk mooi terug. We hadden 200 kaarten boeten en die ben eigenlijk de hele tijd wel in de broek. En wat keep je de meeste mensen? Nou, de kies wel echt zien dat ze voornamelijk op de crisis terecht zijn. We gaan een hele grote crisis wordt erin en dat wordt echt wel inzooien. Toen je van de monderij zeggen, toch niet net van hoe moeten we dit hebben? Nee, we zijn wel voorbereid op een grote meisje. Het is hier heel groot en eigenlijk altijd, we gaan dit al heel vaak horen, komen er een grote meisje op aan. En helemaal op de eerste dag, omdat ze er graag als eerste bij wezen willen. Dat is een jachtje voor je de tuin nog. Ja, toch totaal. Ja, dan krijg je al je sterren op het huis. Dan vind ik het dus wel leuk. En gezellig. Is het speel ik al je van jezelf? Dat is allemaal voor mezelf, ja. Ja. Met de kriesster. Mooi. Die komt van jou Ruud te hingen. Dat bedoel ik maar. Past dat Als die in de auto past, hè?